Voor alle boetenactiviteiten wie het best wel aardig waar. Het weer droeg, de zinnen weer eruit terug bij, de weer bewolking. Och, het weer wel een noffelijke dag. Joen is het ik nog droeg en vannacht temperaturen zo tussen de 8 en de 12 graden op het verste loon. Maar de laagste temperaturen in het oosten en het zuidoosten. Flinke opklarings, op eiland zijn 14 graden en de wind uit zuid en zuidwest zwak of matig, krijgt 2 en 4. Maar in het waardgebied kan de wind onheilig en krachtig, krijgt 4 en 6. En dat binnen toch wel grote verschillen. Nou, mooi. Nice simmerwaar, maar flink wat zinnen. Ik wil eens even wat meer bewolking. En de temperaturen moeten daar zomaar bij de 19 of 20 graden. Maar dat kan ik zomaar een graad hoger worden. Nou ja, de zuidwestenwind speelt ik nog een rol. Die zuidwestenwind is krachtig in het kustgebied, watergebied. Krijgt 4 van 6 en neemt stadig gewoon weer eens even wat oud. Dan zetten we terug naar het fruitstok en dan komen we een oorwaartype in. Nou, op maandag nog net. Op maandag is het nog nice simmer, maar zo'n 19 of 20 graden. En droogwaar. In de juntijd de eerste buien. Deze maandje buien, op deze zo'n 16 graden, op waasje zo'n 15 graden. En dan wordt het koud, echt koud voor de tijd van het hier. En dan ben het pittige buien, soms met tonger, soms met flink wat wetter. Dan is het gewoon jest. En we met de manje, maar weer even in het waasje.